De Big Life Nature Quiz wordt gepresenteerd door de Dutch Caribbean Nature Alliance voor alle 6 eilanden. Dus dat doen we met Aruba, Bonaire, Curaçao, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En het is een live, online en interactieve quiz. Dus op hetzelfde tijdstip kunnen alle eilanden meedoen. Dan zijn er meer keuzevragen. Het is dus een wedstrijd tussen de eilanden waarin de vragen komen over de natuur. En het is in 4 talen. Dus de vragen zijn zowel Nederlands, Engels, Papiamento en Papiamento. En het doel daarvan is zodat de kinderen meer kunnen leren over de natuur. Een gevoel van trots willen we extra aanwakkeren. Dat de projecten van de parken, dat zijn de members, dus bijvoorbeeld Kamabi op Curaçao of National Park Nationaal Aruba op Aruba. En dan op elk eiland heb je de parkbeheerorganisaties. Dat daarvan ook, omdat we dus ze trotser willen maken en meer van de natuur houden. Als je meer van de natuur houdt, wil je het ook meer beschermen. Dus dat is de achterliggende gedachte. Hoe komen jullie op deze idee aan? Het idee is ontstaan eigenlijk tijdens de coronaperiode. Dus we hebben normaal altijd een Junior Ranger Exchange. Die kon toen niet plaatsvinden, omdat we niet konden reizen. Dus toen hebben we gedacht van wat kunnen we nou doen wat online is. En waardoor we toch alle eilanden samen kunnen brengen. Dus toen is eigenlijk het idee ontstaan of dit concept om iets online te doen. Waarbij iedereen dus deel kan nemen op hetzelfde moment, elkaar kan zien. Want het wordt via Zoom gedaan, via het programma Zoom. Dus het is ook interactief met de host. En op die manier iedereen samen te brengen. Ja, we hebben dus de kindereditie, die is al vrij snel. Die is op dinsdag 8 november. En die is van 9:45 in de ochtend tot 10:30. Dus het is 3 kwartier, het is tijdens schooltijd. En dan gaan de kinderen tegen elkaar de strijd aan. En dan hebben we begin volgend jaar, in het voorjaar, hebben we ook een editie voor volwassenen. Ja, de volwassen editie, het concept is hetzelfde. Dus het is ook live, interactief, via het programma Zoom. Het verschil is dat bij de kinderen vindt het gedurende de schooltijd plaats. En bij de volwassenen is het na werk. En hebben we een iets andere setting. Dus mensen kunnen op 2 manieren meedoen. Ze kunnen of gewoon thuis met vrienden, familie, collega's samen gaan zitten. De link aanklikken en meedoen. Maar we hebben ook altijd events, dus bij verschillende bars en restaurants waar mensen heen kunnen. En daar wordt het dan gebroadcast op een groot scherm. Dus dan kunnen mensen een hapje, drankje doen. En dan onder het genot van hapje of drankje tegelijkertijd de quiz spelen. Het thema is bedreigde diersoorten, zowel op land en als zee. Dus het gaat echt over... je kunt denken aan haaien en zeeschildpadden, maar ook over terrestrische soorten, bedreigde bomen bijvoorbeeld. En wat de kinderen kunnen winnen is, de eilanden gaan dus tegen elkaar strijden, de 6 Nederlands-Caribische eilanden. En de hoofdprijs van het eiland dat wint, die kunnen een zeiltrip winnen met het team waarmee ze samen doen rondom een eiland. Wow. Dus dat is iets leuks om voor te strijden. Nice, oké.